Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Welkom kijkers van Kulturo TV bij dit vraaggesprek. Wij zijn op bezoek bij de heer Albert Alene, ja, de heer voorzitter van de Consumentenkring. En naast hem hebben we dus ook enkele bestuursleden. En we zullen praten over de positie van de consument anno 25 augustus in Suriname. Heer Alene, als we praten over de positie van de consument hier ten dagen, wat is uw mening daarover? Nou, goeiedag meneer Belfort en goeiedag kijkers en luisteraars. De positie van de consument anno 2025, moet ik zeggen, kan beter. Kan beter. En waarom zeg ik het kan beter? 1 mei is dus het nieuw burgerlijk wetboek gelanceerd. Is aangenomen waarin er artikelen zijn die de consument stukken beter beschermen dan voorheen. We zijn daar bijzonder blij om. We hebben zeker 20 jaar voor gevochten dat dus deze wetten aangenomen werden. En nu zie je natuurlijk ook een opleving. Ja, er is veel meer belangstelling. We hebben in februari reeds een voorlichtingsdag georganiseerd, waarbij we ook het bedrijfsleven hebben uitgenodigd. En ik moet zeggen, ze hebben flink geparticipeerd. Ik zeg dat zo omdat in die nieuwe wetgeving er artikelen zijn die invloed kunnen hebben op dus het bedrijfsleven, wanneer we ervan uitgaan dat bijvoorbeeld de garantie die gegeven werd te kort was. Ja, het was verschrikkelijk, niet om over naar huis te schrijven. Nu beschermt de wet je daartegen. Maar ik denk dat over dit stukje ik dus de heer Terlaan aan het woord zal laten. Die zal dan iets dieper hierop ingaan. Maar over het algemeen moet ik zeggen dat er een vooruitgang geboekt is voor de consument. Er is een vooruitgang geboekt. Dan praat ik niet over het kostenaspect van producten op dit moment. Want we zien dat steeds producten duurder zijn geworden. Er zijn daar zoveel factoren aan vooraf gegaan. Wereldwijd de oorlogen die gespeeld hebben. Binnen Suriname nationaal de koers die speelt. Weet je, en de risicofactoren die worden ingebouwd bij de prijzen van de producten. Zijn allemaal factoren die eigenlijk het duurder hebben gemaakt voor de consument. En dan moet ik zeggen voor de Surinaamse consument. Het kan zijn dat wereldwijd dat ook het geval is, maar voor de Surinaamse consument hebben we gemerkt dat een bepaald deel van het volk niet is meegegaan met die verhogingen. Terwijl een ander deel, dus waar men valuta betaalt, het heeft kunnen opvangen. Maar die gewone werknemer, het gewoon klein bedrijf, het middelgroot bedrijf, de werknemers daarvan, die hebben dus daarvan, die kunnen profiteren. Dus ze zijn verschrikkelijk achteruit gegaan in koopkracht. Dus wat dat betreft is het heel slecht, heel slecht. En als we kijken naar de ontwikkelingen in het land, we hebben nu een nieuwe regering. Wat zijn de verwachtingen van de consumentenkring ten aanzien van het beleid? Nou, ik hoop dat ze het beter gaan doen.
we hebben gezien dat die vorige regering ervoor heeft gezorgd dat dus het nieuw burgerlijk wetboek gekomen is. Deze regering zal daarop verder moeten gaan om de consument te beschermen. En ja, we zijn in een financiële situatie dat we niet willen, maar er zal, ja, de buikriemen zullen aangetrokken moeten worden. Weet je, we gaan ook een handje moeten helpen als consument, maar ik denk dat de regering daar veel meer aan zal moeten doen. En als we praten over het beschermen van de consument, ja, in hoeverre lukt het de consumentenkring om dat te waarborgen, dat de consument beschermd blijft? Als we praten voor bijvoorbeeld de dienstverlening vanuit de banken, bepaalde sectoren waar men dus steeds bepaalde verhogingen toepast. Ja, we zijn als organisatie ook bij het Nationaal Betaalraad, waar we onze bijdrage leveren om te praten over de eerlijkheid van de prijzen bij de banken. Want dat is wat speelt. Vele mensen vinden het niet eerlijk. De prijzen die worden aangeboden, de fees die betaald moeten worden. En via de betaalraad proberen wij natuurlijk bepaalde dingen af te dwingen als organisatie. En hoe staat het met het contact tussen de consumentenkring en andere belangenverenigingen, zoals de vakbeweging, die hebben ook het bedrijfsleven. Hoe is het contact? Nou, is redelijk moet ik zeggen. Huh? Kijk, niet alles past bij elkaar. Want de vakbeweging die heeft een andere insteek wanneer het gaat om de bescherming van de werknemers. De consumentenkring heeft weer een andere, omdat het daar gaat om de eerlijkheid voor wat betreft de prijzen van de producten. Dus soms kunnen ze botsen tegen elkaar, maar er is een redelijke samenwerking. Ook met het bedrijfsleven natuurlijk, want je kunt het niet zonder het bedrijfsleven. Maar misschien dat Rachel daar iets op kan zeggen, want zij zal natuurlijk ook er zegje hebben wat dat stukje betreft, dat weet ik zeker. Ja, we komen zo met u weer, mevrouw Rachel. Ja, ik heb nog een paar vragen hier alleen voor u. Als we praten over ja, het beleid, het contact met de regering, weet dat het ministerie van Economische Zaken een belangrijke partner is in deze. Ja, is er al een uitnodiging door eruit te gaan? Ja, we hebben dus reeds een brief geschreven naar de minister van Economische Zaken en we wachten dus nu op zijn uitnodiging. Ja. En zijn er concrete punten, los van de zaken die je al heeft aangehaald, waarvoor de consumentenkring gaat de komende 5 jaar als het ware? Ja, maar er zijn zoveel punten die we hebben aangehaald, die kan ik je nu zo uit het hoofd geven nu hier. Maar we hebben dus in ieder geval gevraagd voor een kennismaking, waarbij wij dus de strategie van samenwerking willen bespreken met dus de minister, om te kijken in hoeverre we kunnen inkomen, toch? Maar niet alleen de minister van Economische Zaken hoor, ook de minister van LVV. Je weet, voedselveiligheid is een bijzonder belangrijke factor in onze samenleving. Ja, het gebruik van pesticiden, tij aan tij. Kijk, het zijn zaken die we goed in de gaten moeten houden. En wij willen natuurlijk als consumentenorganisatie ook op toezien dat er daar een goede veiligheid geboden wordt. Dus we hebben de minister van LVV ook geschreven voor een gesprek. En we wachten ook op die uitnodiging, zodat we daarop kunnen inspelen. En hetgeen u aanhaalt, pesticiden, er is een bepaalde verbod gelegd op bepaalde producten vanuit Suriname, vanuit de EU, vanwege het gebruik van bepaalde producten, pesticiden zoals u het aanhaalde. Ja, in hoeverre kan de consument, ja, de regering, de beleidsmakers ertoe bewegen om dat stukje op te lossen? Nou, in feite zou ik
je liever moeten laten praten met onze vertegenwoordiger op dit stuk. Dat is Jenne Wijngaarden. Zij vertegenwoordigt de consumentenkring, dus bij LVV op dit stuk. Dus ik denk dat het beter zou zijn om een gesprek met haar te hebben hierover. Ja. En uw persoonlijke mening over het gebruik van pesticiden in die sectoren? Dit is zeer slecht. Dit is zeer slecht. We moeten het voorkomen omdat ze veroorzaken een heleboel andere ziektes. En die volksgezondheid is nu al bijna onbetaalbaar. Als dat er ook nog bij komt, wordt het nog erger. Snap je? Dus we moeten ervoor zorgen. En dat niet alleen, maar je zegt het zelf, het is verboden in bepaalde landen. Dus wanneer jij het gebruikt, betekent dat je niet kan exporteren. Dus het is een scala van maatregelen die je zal moeten treffen als land. En je moet erop toezien. Want daar gaat het om. Hè? Je moet erop toezien. En dat gebeurt te weinig. Maar ik denk dat je met haar het beste kan praten hierover. En ter afronding, alvorens we gaan naar de overige bestuursleden hier alleen. Ter afronding, hoe staat het met de communicatie tussen de consumentenkring en de samenleving? Is er een bepaalde werkwijze? Nou, is vrij goed. Ik moet zeggen, de meeste klachten die binnenkomen, hebben we proberen af te handelen in het afgelopen jaar. Veel klachten komen ook via de politie naar hier. De politie, als de mensen zich bij de politie beklagen, dan merken we dat de politie ze naar ons stuurt. En we vangen het op, kijken hoe ver we kunnen helpen. Op dit moment zijn er klachten waarvan we zeggen van misschien moet het naar de groene tafel. Snap je? Misschien dat Verk hier wat meer over kan vertellen. Maar we proberen wat we kunnen, toch? Maar er zijn in ieder geval klachten die wij straks misschien iets breder zullen aanpakken. Okay. En tenslotte hier alleen uw boodschap aan de samenleving van uw zijde? Nou, ik zou de samenleving willen oproepen. 1. Die regering is pas aangetreden. Het zal niet makkelijk zijn voor hun om alles te doen wat we willen. Laten wij ook een bijdrage leveren. Laten we ervoor zorgen dat wij ons niet schuldig maken aan dat wat niet mag. Laten we een handje helpen dat het beter gaat in het land. We hebben zeker nog een paar jaar voor onze, hoe zeg je dat, om de buikriemen strak te trekken. Ja, zoals men het zegt, zijn er nog 3 jaren van Tayabere. Laten we dat doen, zodat wij in ieder geval niet weer terugvallen in wat we waren. Ja? Maar dat we op zijn minst op dit niveau blijven, het verbeteren enigszins en doorgaan, zodat we ons kunnen focussen op de toekomst. We hebben zojuist gesproken met de heer Albert Alene. En nu zullen we dus praten met de ondervoorzitter van de Consumentenkring. Dat is niemand minder dan mevrouw Rachel Dalger. Mevrouw Dalger, kunt u de kijkers aangeven wat uw rol exact is binnen het team van de Consumentenkring? Ook van mijn kant goedemiddag kijkers en luisteraars. Ik dank in ieder geval alvast voor dit interview. Ik ben ondervoorzitter van de Consumentenkring Suriname. En eigenlijk doe ik dus ook gewoon alle vraagstukken die er binnenkomen. Daar ben ik ook van bewust en proberen we samen als bestuur oplossingen voor te zoeken. En daarnaast richt ik me dus ook specifiek een beetje op het medisch gedeelte wanneer er medische vraagstukken naar binnen komen. Ja. En als u praat over medische vraagstukken, welke zaken komen het meest binnen bij de Consumentenkring? Nou, de klachten die natuurlijk het meest binnenkomen zijn, ik kan geen kaart krijgen voor de verzekeringsmaatschappijen en ook een medicijnentekort. Dat mensen moeten gaan betalen voor medicijnen of behandelingen
waarvan de verzekeraar dus op dit moment aangeeft van dat komt niet meer voor in de klapper van de overheid en dus dat je dus daar zelf voor moet gaan betalen. Dus dat zijn eigenlijk de grootste vraagstukken die binnenkomen voor het medisch gedeelte. Verzekering, basiszorgverzekering en dus medicijnen. Ja. En om te praten over medicijnen, het is al lang bekend dat die duur zijn in Suriname. Ja, in hoeverre heeft de consumentenkring de afgelopen jaren gesprekken gevoerd met de regering om dat stukje iets beter aan te pakken? Nou, we hebben wel een paar keer vragen gesteld aan het ministerie, maar er komt niet echt veel van terecht, omdat het ministerie toen de tijd ook natuurlijk met zijn eigen problemen te kampen heeft. En zaken dus dat medicijnen die binnengehaald worden door verschillende organisaties ook, dat dus natuurlijk voor problemen zorgt. Maar ja, als je dus weinig oplossingen hebt voor de consument, dan is het natuurlijk dat je zou moeten brainstormen, maar dat werd dus niet echt gedaan. Dus de contacten met het ministerie van Volksgezondheid zijn in het afgelopen jaar echt heel laag geweest. En we hopen dus dat nu, we gaan dus ook heel binnenkort naar de minister van Volksgezondheid een brief schrijven, om dus ook uitgenodigd te worden en ook over dit soort zaken te praten. En we hopen dus dat we als consumentenvereniging eigenlijk dus ook een bijdrage kunnen leveren in dit geheel, om dus daarnaar te kunnen kijken. Er is een nieuwe regering aangetreden, een maand geleden. Ja, wat zijn uw verwachtingen? Ik verwacht dat het de betere kant op gaat. Als ik heb geluisterd naar de openings- of de aantredingstoespraak van de minister, dat hij ook veel meer gaat focussen op preventie. Ja, dan heb ik grote verwachtingen dat hij inderdaad daarop gaat focussen. Want iedereen praat over preventie. Preventie is belangrijk. Maar wat doen we allemaal samen tegen preventie? En we merken dus ook dat ook binnen de zorgmedewerkers, die dat ook klagen natuurlijk van er wordt niet betaald voor preventie. Terwijl je daarin zou moeten investeren. Dus ik hoop dus dat met die woorden van de minister dat hij daadwerkelijk dat stukje gaat oppakken. Samen met dus de zorgmedewerkers op verschillende gebieden. Om dus preventie inderdaad heel goed aan te pakken. Dan denk ik dat het wel voldoende goed zal komen met ons. En dan hoeven we ook niet eens zoveel medicijnen meer binnen te halen. Maar goed, dat is dus de tweede zaak. Als je dus toch wel ziek wordt, dan moet je de medicijnen er wel voor hebben. We weten dat de staatsraad een belangrijk orgaan is binnen het staatsbestel, waar de president het advies kan vragen. Ja, de vakbeweging is vertegenwoordigd in de staatsraad, het bedrijfsleven, maar de consument, ja, hoe zit het daarmee? Heeft de consument misschien een andere vereniging of een andere wijze waarop de consumentenkring dus rechtstreeks contact met de president kan onderhouden? Los van de uitnodigingen? Ik denk dat de voorzitter die vraag zou moeten beantwoorden voor de contacten. Dus ik denk dat de voorzitter daar het beste antwoord op kan geven. Okay. Nou, in principe hebben wij gevraagd om deel te kunnen nemen in de staatsraad. Omdat net wat je zegt, vrijwel alle actoren in die samenleving zijn vertegenwoordigd in de staatsraad. De grootste groep die die economie kan beïnvloeden zijn consumenten. Maar juist zij zijn dus niet echt vertegenwoordigd. En dat is waar wij ons ook zorgen om maakten. En vandaar dat wij toen een brief geschreven hebben aan de toenmalige president om zitting te kunnen hebben in die staatsraad. Het is er niet van gekomen. Wij hebben verzuimd om bij deze president weer dat verzoek te doen. Maar je weet maar nooit, nu het weer ter sprake komt, dat wij ons kunnen richten tot de
president. Om te vragen als zij ruimte voor ons zou kunnen maken om deel te kunnen nemen in die staatsraad. Omdat het belangrijk is. De wetten worden gemaakt, maar hoeveel rekening wordt gehouden met dus de inzichten van de minder draagkrachtigen in die samenleving? Toch? De werknemers worden vertegenwoordigd, de politieke partijen worden vertegenwoordigd en men gaat ervan uit dat dus die politieke partijen de zaak zouden kunnen verdedigen. Maar geloof me, het is toch wel iets anders. Je moet specifiek gericht zijn om dus die consument te kunnen verdedigen. En daarom denk ik dat het wel noodzakelijk is dat dus inderdaad de consumentenkring zou participeren of moet participeren binnen die staatsraad. Ja, want als we kijken naar bijvoorbeeld het bedrijfsleven is vertegenwoordigd, maar de consument is niet. Ja, precies. Toch? Dus in feite worden alleen maar de belangen van het bedrijfsleven behartigd, maar van die consument niet. Toch? Nu zien we dat uit bepaalde hoeken men die oneerlijkheid ziet en probeert in te spelen, maar vanuit de politiek. Ik heb niet zo lang, ik dacht dat het gisteren was, geluisterd naar de voorzitter van Partij Luhur, die heeft aangegeven dat hij graag heeft dat er een centrale inkoop zou moeten zijn. Maar waarom weer een centrale inkoop? Omdat je merkt dat het niet richtig toegaat. Er zijn hiaten in dat ding. En vandaar, terwijl als je dus die consument zou laten die consument vertegenwoordigt in dus die staatsraad waar die wetten worden gemaakt, dan denk ik dat we minder problemen daarmee zouden krijgen. Ja, mevrouw Dalger. We merken dat de prijzen in de winkels, wanneer ze eenmaal stijgen, dat ze dus niet weer dalen. En we hebben al jaren te kampen met stijgende prijzen in de winkels. Hoe berekent de consumentenkring dat? Nou, de consumentenkring die doet 2 maandelijks eigenlijk ook de controle van prijzen in de winkels. We brengen dat ook weer, maken dat ook bekend in onze nieuwsbrief, waarbij we de vergelijkingen maken van de 2 maandelijks bij bepaalde winkels. En inderdaad merken we ook dus dat sommige prijzen gewoon stijgen en niet dalen, ook al zou dus als men het zegt het is gebaseerd op de koers, ook dan dalen de prijzen dus niet als die koers landelijk gaat dalen. Dus we maken ons daar inderdaad ook wat zorgen over en dat is ook een van de redenen waarbij we een van de zaken die we willen bespreken straks als we dus op het kennismakingsbezoek gaan met de minister. Om dus na te gaan op welke wijze we dit een beetje kunnen voorkomen. Want het is natuurlijk heel zwaar voor de consument om elke maand een ander bedrag te betalen, terwijl jouw salaris nog steeds hetzelfde blijft. Dus die druk is natuurlijk veel te zwaar voor de consumenten. En dus willen we dus ook daar met het ministerie gaan brainstormen om te kijken wat zijn de mogelijkheden om dit toch wel ergens stabiel te kunnen houden voor de consument. Ja. En wanneer de prijzen eenmaal stijgen, ook al dropt de koers weer, zien we dat de prijzen dus niet dalen. We hadden een koers van 21, een hele poos, ik dacht een jaar of zo onder minister Ajay Bersing. Daarna is de koers naar boven gegaan, naar 38 zoveel, nu rond de 40. En wanneer de koers weer dropt, dan droppen de prijzen niet. Waar ligt dat? Ik denk dat het echt wel ligt aan gewoon de economie binnen Suriname. Als je nou iemand iets hebt gekocht voor een bepaalde prijs, dan komt het dus natuurlijk van dat je dus dat eigenlijk al betaald hebt. Toch? Als mensen zaken naar binnen halen, er wordt geïmporteerd, heb je een bepaalde koers dat je dus daar hebt betaald, dat bedrag. En de mensen willen dus dat niet verliezen, waardoor ze dus de prijzen niet gaan droppen in de winkel. Maar het is natuurlijk ook gewoon bekeken, algemeen bekeken,
niet verstandig dat je elke maand ook gaat spelen met prijzen in de winkels, toch? Dat je steeds minder en dan weer omhoog en dan weer minder. Dat brengt ook verwarring voor de consument. En we merken dus ook dat consumenten niet bewust zijn eigenlijk van hoe worden de prijzen berekend. Hoe komt men tot zo'n prijs? Want de winstmarge is 10%. Maar dan hebben wij in Suriname veel te veel distributeurs die daar de tussenpersonen zijn. En daardoor zijn dus sommige prijzen in sommige winkels veel duurder, veel hoger gesteld dan andere. En we hebben reeds ook campagnes gevoerd waarbij we dus ook hebben aangegeven of de voorstellen doen. Koop in het groot. Toch? Maar niet iedereen is in staat om dat te doen. Dus we moeten dus daar echt ook wel even naar kijken naar dat, van hoe doen we dat nou? Hoe kunnen we daar een oplossing in brengen voor de consument? Ja. En mag de consument, want die zal kijken naar het interview en mogen ze dus gerustgesteld zijn dat de consumentenkring dit soort zaken zal bespreken met de nieuwe leiding van het land? Bespreken, uiteraard gaan we dat bespreken natuurlijk met de nieuwe leiding van het land. Dus daar valt er niet over te twijfelen, maar de consument moet wel bereid zijn op ook de inbreng. De voorzitter heeft het ook al gezegd, we gaan zeker deze jaren wat strakker moeten trekken, omdat onze economie ook, ondanks men zegt het is vrij stabiel, is het niet zo stabiel. Zeker niet voor de consument, misschien wel voor het bedrijfsleven, misschien wel internationaal bekeken zien ze dat er een bepaalde stabiliteit is, maar binnen de consument zelf, onder de consument zelf, is dat weer een ander plaatje. En wij gaan dus voor de consumenten opkomen. Dus zij moeten ook hun eigen inbreng hebben en als zij voorstellen hebben, mogen ze natuurlijk altijd ook naar de consumentenkring die voorstellen sturen, zodat we er overwegen en het meenemen aan de minister. Ja. En hoe kan men de consumentenkring bereiken? Tegenwoordig is social media een belangrijke factor binnen de samenleving. Hoe kan men de consumentenkring bereiken? Ja, de consumentenkring heeft dus ook een Facebookpagina en we hebben ook een website. Als je dus gewoon inklikt Consumentenkring Suriname, dan kun je dus daar terechtkomen. En daarnaast zijn we ook telefonisch te bereiken. Het nummer ken ik niet uit het hoofd. 887-3100. 887-3100, dat is onze WhatsApp nummer ook. En je kunt dus daar ook nog wat naartoe sturen en dan worden we natuurlijk serieus genomen. Dus al met al, de consumentenkring die staat dus niet stil? Nee, we staan niet stil. We zijn elke dag bezig om zaken dus te bekijken, om te weten van wat gebeurt er daadwerkelijk in het land en hoe kunnen wij onze consumenten blijven beschermen. Vandaar dus dat we ook heel erg blij zijn natuurlijk met die nieuwe wetgeving, waarbij dus de consumentenbescherming ook voldoende aandacht heeft. Ja. Ik praat over een nieuwe wetgeving ter afronding. Ik zag een bericht langskomen waarbij ik dacht de voorzitter dus tevreden sprak over het nieuw burgerlijk wetboek. Hoe kijkt u er tegenaan? Wat is uw mening daarover? Het nieuwe burgerlijk wetboek. Hoe ik er tegenaan kijk, het is natuurlijk goed als er duidelijke wetgeving komt met betrekking tot waarmee mensen, als je dus met iets zit, hoe je daar tegenaan moet gaan kijken en hoe je dus dat kunt oplossen. Dus ja, het is altijd goed als de wet moet dus echt vast aangeven van wat zijn de vervolgstappen, wat kun je ondernemen. Wat ik wel merk ook is, ik denk dat inderdaad Verk straks wat meer diepgang kan geven. Maar dus wat ik dus ook merk is dat bedrijven daar nog niet zo goed op inspelen ook. Ik heb dus persoonlijk ook, zie ik dus ook dat als je naar een winkel gaat, dan zie je van, ja, je hebt korting hierop en als je korting erop hebt, dan krijg je dus geen hoe noem je dat? Garantie. En dat zou dus eigenlijk niet mogen, dus daar moeten we ook iets aan gaan doen. Ja, dus je kan niet zeggen als bedrijf, ik ga korting geven van 10% en dan heb je geen garantie, of dan moet je dus bijbetalen om de garantie. En de wet is daarin duidelijk geweest, dus ik denk dat als Verk daarop inspeelt, dat hij daar misschien ook wel iets meer over kan vertellen. Heeft u nog een boodschap voor de samenleving, een oproep naar de samenleving toe of naar de beleidsmakers toe? Dat is leuk.
Naar de beleidsmakers zal ik nu op dit moment geen oproep doen. Ik denk dat het goed is om te wachten totdat we de gesprekken hebben gevoerd. Maar voor de samenleving, zeker voor de consumenten, zou ik zeggen, laten we bundelen. Toch? Meld je aan bij de consumentenkring, sluit je aan bij de consumentenkring en laten we bundelen om de problemen gezamenlijk op te lossen. Want dan kom je er makkelijker en sneller aan dan dat alleen de consumentenvereniging er niet belast wordt. Maar we hebben de consument nodig. Dus dat wil ik dus aan ze meegeven. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Prophetessa Productions. I don't know you, what the fuck you won't say to me. I'm telling you, don't play with me. You'll get body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me. You'll get I make the bed rock like I'm on a yacht. Shit, citation, think quick, lick my cockpit. Times money, check my tourbillon movement. I'm rich, bitch. I say move, you get the move. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht
met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook.